Wij zijn overtuigd op Aruba vooral dat deze banden bijzonder belangrijk zijn en we moeten investeren op dat die duurzaam worden. We hebben daar veel belang bij, ook als Aruba. De bescherming van ons eiland, de rechtsstaat die ingebed is met toegang tot de Hoge Raad, de defensie, die noem ik al, ook buitenlandse betrekkingen hebben wij net ervaren. Heer Candelaria en ik waren in Costa Rica, waren ontvangen door de ambassadeur. Ik denk niet minder gastvrij dan als premier Jette daar was, met een hele uitgewerkte programma. We hebben het Koninkrijk ook vertegenwoordigd. Ik ben overtuigd dat als wij deze banden willen handhaven, dat wij een new reason why voor deze banden moeten ontwikkelen. We kunnen niet alleen gebaseerd op de nalatenschap van een erfenis van het verleden verder de relatie binnen het Koninkrijk opbouwen. Er moeten aanwijsbare voordelen zijn. Voor Aruba zijn die voordelen duidelijk, maar soms maak ik me zorgen dat voor Nederland de voordelen niet zo duidelijk zijn. Je voelt dat ook in het Nederlandse parlement, dat vele politieke stromingen het zien als een vervelende erfenis. Wat moeten we daarmee? En wij op Aruba, omdat wij juist belangrijk vinden dat we deze banden bestendigen en duurzaam maken, zitten wij constant te piekeren. Hoe kunnen wij het ook interessant maken voor Nederland om deze banden te handhaven? En ik geloof dat dit concept, waarbij wij toch een ideale plek bieden aan Nederlandse bedrijven en instituten om wat te doen buiten de grenzen van Europa. Hele interessante kansen in de regio, Zuid-Amerika, Midden-Amerika, Caribisch gebied. Dat dit iets nieuws kan toevoegen aan de reden voor het Koninkrijk. En waardoor het ook op de netvlies komt van degene die het woord voeren in de Tweede Kamer over de waarde van ons Koninkrijk en de meerwaarde van de eilanden. En het is inderdaad anders hier dan op andere eilanden, maar ik hoop ook dat de inzet voor de komende jaren, inclusief de kennis opbouwen en het onderzoek, toch ook kan helpen om andere small island development states toch van meer kennis en expertise te voorzien. Dan is het niet altijd copy-paste, maar heb je wel allerlei ervaringen die nuttig kunnen worden toegepast. Dus dat is fantastisch. Mooi dat de WUR ook de bereidheid toont om hier meer structureel aanwezig te zijn. Dat inspireert wellicht ook weer andere kennisinstellingen in Nederland om hetzelfde te doen, om daarmee Aruba te helpen de economie te diversificeren en die mooie natuurlijke oplossingen hier nog beter toe te passen. Dus heel veel succes.